Een tropische examenstunt hier in Haas, de RSG. En ze troffen het, want de zinnen weer die het aardig bij. Dat wie op orenplakking in de provincie Verloos. En die grensloon weer een zwieren buien actief met tonger, met hagel en soms zelfs 18 en 20 mm. Wel, joen en vannacht blijft het gewoon droeg. En de temperaturen staan tussen de 8 en de 11 graden. Verdersopklaring zie ik nog wel eens wat bewolking. Een zwakke tot matige wind en die komt uit westelijke richting mooi. Morgen wordt het een hele aardige dag, denk ik. Het zijn 16, 17 graden in de kustgebieden, 18, 19 graden verderop in de provincie en dat betekent in het zuidoosten de hegere temperaturen. Vierders zinnen, ik zei het al, en droegwaar. De wind matig en vrij krachtig uit westelijke richting, maar die wind houdt hem letter op het dag vlucht wel. In de jontijd is het nog altijd een droeg. En dan zeggen we vooruit, dan komen we een sneeuwtje. Maar een temperatuur om het bij de 16 graden heen, een aantal buien of buikjes, ja droeg blijft het net. De natuur roept ik om wetter en de zinnen is er een trog bij. Zinnen, ik op snijn, maar een buiken misschien en een temperatuur om het bij de 15 graden heen. En daarmee wordt het al wat frisser, wat koeler. En op maandag werden een aantal buien, maar een temperatuur om het bij de 15 graden. En de wind ja, nog altijd wat meer uit het noordwesten en het westen. En die zal betijden vrij krachtig wezen. Prachtig voor alle wettersporters. Nou ja, hier in Haas is examenstunt haast op zijn. En ik zou wel zeggen, we moeten morgen maar weer even in het waarsje.